Goed. Het sleutelwoord voor hoe ons geheugen werkt is awareness. Oplettendheid, aandacht. En daar wil ik even uitgebreid bij stilstaan, want als ik één ding zielig vind van jullie generatie, is dat het begin... Er zijn meer dingen trouwens hoor, maar... ja, er zijn meer dingen. Is dat concentratie, het begrip concentratie, zwaar wordt onderschat. Ik zie jullie allemaal op college, bij mij mag het dus ook nooit, om de 2 minuten die telefoons checken. En dat zie ik dus ook in de UB gebeuren. Als ik mensen bezig zie met woordenlijstjes en dan kijken ze om de 2 uur een e-mailtje, een app of wat dan ook. En dat is echt desastreus. Er zijn stapels onderzoek over dat dat niet kan. Je kunt niks onthouden als je je niet concentreert. Je moet onthouden dat als je een boek aan het lezen bent en je bent iets anders aan het doen en je gaat terug naar dat boek, kost het ongeveer 5 minuten om hetzelfde niveau van concentratie te vinden. Als je dan denkt dat jullie om de 3 minuten iets doen, ja? Is het beter om geen muziek te luisteren of dan muziek te luisteren? Goede vraag. Is het beter om geen muziek te luisteren of wel? Dat is een persoonlijke kwestie. Wat ik je in ieder geval afraad is iets met een flinke beat. Dus dat moet je niet doen. Barokmuziek schijnt prima te helpen, maar moet je dan wel van houden. En sommige mensen houden er helemaal niet van. Maar muziek is prima, al was het alleen maar omdat dat die andere hersenhelft aanspreekt. Ja, dus lezen en abstracte informatie, dat gaat via de ene hersenhelft. Wat jullie ook helemaal niet weten, is dat het kijken naar een computerscherm, het lezen van je telefoon, dezelfde hersenhelft aanspreekt als wat je doet, als je het nu doet. Luisteren, dingen studeren. Dat betekent, en ik zie jullie allemaal het eerste uur zo in de collegebank en dan in de pauze zo klik, klik en dan nog een uur zo in de collegebank. En dan denken jullie, ik heb pauze gehad, maar je hersens hebben dat niet gehad. Wat je moet doen is de zaal uit, haast je overspringen, een liedje zingen, andere dingen doen, naar kleuren kijken of muziek luisteren. Ja, naar kleuren kijken, echt waar. Dat is die andere hersenhelft. Dus het is serieus schadelijk voor je prestaties, intellectueel gesproken. En dat merkt niemand. Het enige wat jullie merken, en dat hoor ik dus bij talloze huilende studenten aan mijn bureau. Ik heb er zo lang op gezeten en ik kan het maar niet onthouden. Ik heb uren aan dit boek gezeten en nou weet ik, en toen had ik nog een 3 voor het tentamen. Dat is het recept voor burn-out. Want de volgende dag ga je nog 2 uur langer, omdat je het alsmaar niet kon onthouden. Dan neemt ook je productiviteit af. Dat betekent dat je helemaal niks meer leert. En daarna krijg je psychische problemen en een negatief zelfbeeld en bedplassen en dat soort dingen. Nou, dat moeten we dus voorkomen, want het is niet nodig. Maar concentratie is werkelijk verschrikkelijk belangrijk. Als ik thuis aan het werk ben en de telefoon gaat, neem ik niet op. Want ik ben namelijk met mijn leven bezig. En dan zijn er wel eens mensen die zeggen van ja, maar als je vrienden bellen, dan moet je toch antwoorden. Nou, dat heeft een beetje met zelfrespect te maken. Ik vind namelijk dat iedereen moet wachten omdat ik bezig ben. Ik heb ook wel eens dat ik ook de deur niet open doe omdat ik met mijn leven bezig ben. En ik zeg ook wel eens, als jullie, zeg ik dan tegen mijn vrienden, als jullie willen dat ik antwoord terwijl ik aan het studeren ben, dan hou je niet van me. En dat is maar half een grapje. Dus onthoud dat. Awareness, concentratie. Awareness heeft nog een ander aspect dat echt belangrijk is. En dat is dat waar je op gericht bent, ga je onthouden. Dus die concentratie. Ik ga met jullie een oefening doen. Ik ga jullie een verhaaltje vertellen. En dan vraag ik of je met een hoog niveau van awareness naar dat verhaaltje wil luisteren. En daarna ga ik daar een vraag over stellen. Dus awareness is de sleutel op de vraag: hoe kan het dat je in no time een jeugdherinnering kan onthouden? En hoe kan het dat je 2 minuten geleden vergeten bent dat je langs de kerk bent gefietst? Dat is awareness. Je hebt er niet op gelet. Als je er niet op let, ga je het nooit onthouden. Hier komt het verhaaltje. Je bestuurt een bus waarin 30 mensen zitten. Bij de eerste stop stappen er 12 mensen uit en 7 mensen stappen in. Dan stop je nog een keer. Dan stappen er 8 mensen uit en 14 mensen stappen in. Je stapt nog een keer, 6 mensen eruit, 3 erin. Bij de volgende 2 stops stappen er in totaal 11 mensen uit en 9 stappen erin. Mijn vraag is, hoe vaak is de bus gestopt? Ah, kennen jullie hem al? Oké, nou, de meeste mensen, hoeveel mensen wisten dat het 5 keer was? Een stuk of 6. Oké, dat bewijst toch wel een beetje mijn punt. Want sommigen zijn er allemaal boos van, ja, hallo, ik weet precies hoeveel, ik heb geen flauw idee, want ik heb niet eens opgelet. Hoeveel mensen het nou eigenlijk waren.
Maar de boodschap is duidelijk. Als je er niet op let, dan zie je het ook niet. Ja? Weet iedereen van jullie, als je een horloge hebt, wat voor kleur de wijzerplaat is? Kijk eens even naar je horloge. Oké, wat voor kleur is het? Let op die kleur. Kijk weer naar mij. Hoe laat is het nu? Oké, de meeste mensen zullen zeggen, ja, ik heb een gele wijzerplaat, maar voordat je het antwoord weet op hoe laat het is, heb je nog een keer gekeken, want je hebt er niet op gelet. Dat is awareness. Dus zonder awareness, zonder echt op te letten, ga je niks onthouden. En dat zie ik dus gebeuren in de UB, in de bibliotheek. Als studenten woordenlijsten moeten leren, dan zie ik ze een beetje rondkijken. Ik zie ze met die ogen over die lijsten gaan. Ik zie ze hun telefoon checken en dan denk ik, ja, die zijn helemaal niet aan het leren. Want ik zie geen niveau van awareness. Die gaan niks onthouden. Dus die halen een 3 voor het tentamen en dat is een beetje zonde. Dat was oefening voor awareness. Oké. Het volgende punt is dat je dingen beter onthoudt als je ze begrijpt. Dat wil zeggen als je ze in een context kan plaatsen. Als je weet hoe je details in een groter geheel moet plaatsen. En hoe je een grote lijn kan ontdekken waarbinnen je die kleinere dingen, die kleinere feitjes kunt plaatsen. Om dat te laten zien heb ik hier 2 schema's. Links zie je een plaatje van het Colosseum. En dat is in kleine fragmentjes opgedeeld. De informatie is dus niet helemaal volledig. Maar wat je hiervan kan leren, van het linker plaatje, is dat als ik de grote structuren van dit gebouw zie, ik zie hier verschillende verdiepingen, ik zie hier openingen en ik zie hier de rand, dit zal wel de vloer zijn van die dingen. Als ik dat begrijp, dan wordt het voor mij ook makkelijker om te interpreteren wat hier precies op deze staat. In het kader van de rest interpreteer ik de inhoud van dit ene blokje. Ik zie dat er kennelijk nog een verdieping op het gebouw staat. Ik zie dat er een opening zit. En ik zie wat streepjes lopen hier. Dat zijn natuurlijk gewoon diezelfde strepen. En dit is een simpel voorbeeld om te laten zien dat ik de inhoud van dit blokje kan onthouden, kan plaatsen, begrijp, omdat ik het in zijn bredere context zie. Eenzelfde les krijg je van het rechterplaatje. Dat is een soort prototype van wat we wel noemen een mindmap. Een mindmap is eigenlijk niks anders dan een soort landkaart met streepjes en rondjes waar je dingen in kan zetten. Maar wat leerzaam aan dit verhaaltje is dat je precies kan zien hoe je informatie georganiseerd is. Ik zie dus grote lijnen. Ik zie dat ik hier 1 onderwerp heb en ik zie op dit plaatje dat daar 4 deelaspecten aan zijn. Dat is vast een grote lijn. En dan zie ik in de tweede ronde dat daar nog andere aspecten aan zijn. Dat dit aspect 3 aspecten heeft en dan is er hier nog een 4e niveau. En daar kan ik iets mee. Laten we eens een voorbeeld geven. Noem eens een onderwerp binnen de studie van de Japanologie. Japanse geschiedenis of zo. Roep eens wat. Meiji-restauratie. Oké, dit is de Meiji-restauratie. Laten we ervan uitgaan dat je daar 4 dingen van moet onthouden. Roep eens wat. Oh, oeps, ai, kijk. Dit is een beetje een soort you're proving my point, zullen we maar zeggen. Ja? Oké, zal ik een... Sorry? Satsuma Choshu, die staat hier. Oké. En dan, zullen we zeggen, de neergang van Tokugawa of zo? Dat heeft toch alles mee te maken, ja? De neergang van, dat is hier, dan hebben we de neergang van de samurai-structuur en ik zeg maar, de landeigenaarschap. Okay. Dat zijn dus 4 dingen die je moet onthouden van die Meiji-restauratie. Mijn dringend advies is, en daarom staan we zo lang stil bij die mindmap, is dat je leert, let op, van binnen naar buiten. Dus in cirkels. Je onthoudt Meiji-restauratie. En dan de eerste ronde van studeren ga je alleen proberen om deze 4 dingen te onthouden. Dus je gaat door je kamerijsbeer, moest ik voor 4 dingen onthouden van de Meiji-restauratie 1, 2, 3, 4. Kan ik dat reproduceren? En daarna pas ga je bekijken wat hier precies stond. Satsuma Choshu, of Choshu, zei ik het fout? Choshu, oké. En daar moet je dan 3 dingen van onthouden. Dat is de tweede ronde, dat is een cirkel eromheen. En dat doe ik in tweede instantie. Want als ik die 4 dingen kan reproduceren, dan ben ik eigenlijk al een heel eind bij mijn tentamen. Want als een docent vraagt, vertel eens wat over de Meiji-restauratie, en je noemt deze 4 dingen alleen, dan zal een docent zeggen, oké, het is wat mager, het is wat weinig feitelijk, ik geef je een 5. En dat vind ik toch tamelijk spectaculair voor iemand die niet meer dan 5 minuten over die Meiji-restauratie heeft nagedacht. Nou propageer ik geen zesjescultuur, maar ik wil juist zeggen
dat als je in een tweede ronde gaat zitten en je onthoudt die andere details, dat je die veel makkelijker aan deze tak kan ophangen. Veel beter dan wat jullie doen, namelijk gewoon zo rondleren, allemaal details. Ik geef een ander voorbeeld. Als jullie collegeaantekeningen maken van een hoorcollege, een heel semester lang, dan heb je, laten we zeggen, 50 pagina's aantekeningen, ik roep maar wat. En dan zie ik mensen, dan moet je een tentamen leren. En wat ga je dan doen? Dan gaan jullie bladzijde 1, bladzijde 2, bladzijde 3, bladzijde 4 lezen. En dat is echt compleet fout. Echt helemaal de verkeerde manier. Wat je moet doen, is voordat je gaat beginnen, zeggen, welke 7 hoofdstukken staan er eigenlijk in deze 50 pagina's? Laat ik die eens opsommen. Dit is wat ik bedoel met die middelste cirkel. Dit waren dus 4 onderdelen van de Meiji-restauratie. Maar ik kan ook zeggen, hé, wacht even, dit hele semester zijn eigenlijk 7 aspecten die docent aan de orde heeft gebracht. Laat ik nou eens zorgen dat ik die eerst eens op kan noemen. Dat is belangrijk. En als je die dus opsomt, dan heb je de eerste ronde van je antwoord al gehad. Ja, en daarna ga je naar onderdeeltje 2 en doe je het natuurlijk weer. Of onderdeeltje 1 en dan doe je het weer. Welke hoofdpunten zitten er eigenlijk bij onderdeel 1? Dus dan ga ik helemaal niet van pagina 1, 2, 3, dat is dit. Dat is een eindeloze hoeveelheid los zand opsommen, om achteraf te ontdekken dat er heel veel stukjes zand weg zijn gevallen, omdat je er geen greep op hebt. Dit is dus begrijpen is onthouden. Onthoud dat plaatje van die mindmap, want zo moet je de rest van je leven studeren, in verschillende rondes. Duidelijk? Als jullie herinneren hoe onze leesles, ik heb verteld hoe je moet lezen, dan komt dat eigenlijk op hetzelfde neer. Weten we nog dat ik gezegd heb dat het altijd verboden is om bij pagina 1 te beginnen? Je moest eerst de inhoudsopgave bekijken, dan moest je over nadenken. En dan ga je de conclusie lezen, dan moet je ook over nadenken, wat staat daar nou precies? En ik beweer dat ik voor een schriftelijk tentamen, als ik alleen de inhoudsopgave lees, serieus, ik nadenk over wat daar staat en de conclusie, dat ik al een heel eind ben. En als ik daarna nog eens een keer 2 uur, we hebben die oefening gedaan, hè, binnen van een 10 pagina's of zo, 8 minuten had je echt wel door wat er stond. Als je dat nou eens 2 uur lang doet met een boek, en je doet het in een semester nog eens een keer 2 uur lang, dan denk ik dat je heel aardig weet wat er in dat boek staat. Als je maar een hoog level van awareness hebt, goed nadenken waar het over gaat en hoe het allemaal samenhangt, dit dus, voortdurend afvragen hoe plaats ik dat, waarin staat dat, in welk kader. En deze oefening gaan we aan het eind van de les nog een keer doen, als het gaat over dat boek van Andrew Gordon dat jullie aanstaande donderdag, waarvan jullie aanstaande donderdag hoofdstuk 13 moeten doen. Dit is dus begrijpen is onthouden.